Welkom bij ZMM Screen, uw reclame op onze schermen. ZMM heeft een passie voor beeld, uw beelden. ZMM toont wie u bent, wat u doet, aan wie u wenst. Informeer, leg uit en overtuig. Toon wat je kan, toon hoe het kan. Toon hoe elke vijs belangrijk is voor het geheel en toon met gepaste trots het resultaat. ZMM plaatst ook schermen in uw zaak. Voor elke ruimte hebben wij een scherm. Met een professionele uitrusting biedt ZMM u een wereld van kwaliteit en laten wij uw mensen de kwaliteit van de wereld zien. ZMM Screen maakt ook voor uw bedrijf de perfecte beelden. 10 jaar ervaring, technische mogelijkheden, de beste instrumenten, de nieuwste software, creativiteit, op maat gemaakt door de juiste mensen. ZMM levert werk volgens uw wensen. Onze ploeg staat in dienst van uw bedrijf. Wij leggen vast wat u te bieden heeft en wat uw mensen in hun mars hebben. Het is ons vakmanschap om te laten zien wat u kan. Wij nodigen u graag uit in ons gloednieuwe kantoor. Elk detail werken wij samen met u uit. We zoeken de beste manier om uw bedrijf op onze schermen voor te stellen en te tonen waar u maar wilt. ZMM toont wat uw bedrijf te bieden heeft. Contacteer ons via de website of maak een afspraak op ons kantoor in Oudenaarde. U bent op elk moment van harte welkom. ZMM Screen, uw reclame op onze schermen. www.zmmscreen.be